Mensen die denk wereldberoemd in Friesland en via de boeten zo gaan ze wel. Zeker toen je nog vast zit van de Friese Elfstedentocht weer. Maar het is erbij, het is voorbij, hè? Het zit erop. Ja, maar ja, nou 20 jaar dat ik wel goed, toch? Ja. Kom dat zo lang? Statutair voor vrede bij jou? Nou, statutair mag er nooit iets regelen worden, hoe lang iets doen. Maar wij hebben de afspraak, alle vrijwilligers 20 jaar. En vroeger daarvoor wie het onbeperkt. Maar ja, dan hingen we soms een rayonhoofd. Die wist net meer hoe het hier. En wel op televisie. Dus toen hebben we 20 jaar maken. Of als je 70 wordt. Ja. Het is nou, Sint-Wurg is het 16 jaar en 70. En ik denk dat het nou 12 moet. Maar ik waard per week alleen 70. En ik hier 20 jaar in. Dus dat hoort op. Ja. Maar mijn pin niet had Oski het nog? Nou, aan de ene kant wel wat. Want het is natuurlijk een deel van je leven wat er echt wel tot doet. Maar aan de andere kant is dat merk ik nou ook wel. Het vregen ik een verschrikkelijk soort. Dat is soms moeilijk uit te lezen aan mensen. Maar als toch 2-3 keer in de week voet bent, het hele jaar terug. Ja. Dan merk ik nou dat ik wel een beetje wurg ervan ben. En dat wel kleren zal. Ja. Als je nou waarom zoek je 20 jaar? Wat staat nou symbool in je? Wat herinner je nou hoe die 20 jaar van dat is een heel belangrijk moment geweest? Nou, het belangrijkste moment wie natuurlijk 2012. Doen we hasten een halve sterrentocht in. Doen we in Dokkum 25 centimeter is in. Nou, we maken 15 her. Maar in het zuiden was zo'n. Ja, als dan op de televisie uitlezen mast van het gaat net terug. Terwijl iedereen roept, nou, er komt een tocht om. Dat en al die cameraploegen en mensen erbij. En, dat weer, en alle drukte, want dan is het hele land toch wel wat oeremus. Ja, dat is wel een moment. Maar het is ook wel weer bijzonder dat je hichtepunt leidt in iets te zeggen wat net trok je. Ja. En ik denk dat mensen wat het idee hebben van dat is een dag in tier, niet een dag die er nog net wist is. Maar er komt wel wat meer bezinnen. Dus wat houdt dat in eigenlijk? Zou je in zijn bestuur zitten van... we zijn nu met senior bestuursleden. Er is een senior erbij komen voor ICT en alles op dat gebied. Nou, ik zei ze altijd op het heden, onze organisatie is heel erg moderniseerd aan de achterkant. We werken met transponder die je mooi krijgt, dat de mensen thuis je volgen kennen, weet je binnen. Kist van tevoren betalen, het inschrijven is al geautomatiseerd. Dus we zijn aan die achterkant heel modern. Die voorkant willen we wat ze horen. Maar senior bestuursleden die te druk maar binnen. Maar goed, als het een keer Safir is, dan mag die een hele kwarte tijd wezen om 30.000 leden te laten om te rijden. Nou, het zullen er 25.000 worden, maar dat is best een aantal. Per miljoen bezoekers en dat met alle jaren van tevoren tot in alle details uitwerken wezen. Ja, dat vreegt elke keer een hele soort. En een heel soort mensen denken van, als het net vrij is, hoor je hem niks te doen. Ja. Maar dat is dus net zo. Het maakt op 1 december, ik zei wel eens, de stapcontacten op een bonken met intekenen wezen op dat niveau. En oors is die hele organisatie nooit klik krijgen op zoveel tijd. Nee. Maar hij is nog hier net verrieden, hè? Tenminste, wij kennen bijna hebben heugen. Maar hoe hou je dan die magie en die betrokkenheid van mensen, hoe hou je dat actief? Hoe hou je de lol erin, de motivatie erin? Dat is het rare van dit evenement. Daar hoeven wij niks van te doen. Nee. Ik zie wel eens hoe langer het door hoe groter dat die magie wordt. Ik merk, het hoeft maar even te vriezen. Nee, we hebben een paar dagen, min 3, 4 uur en zo. Ja, dan barst het al wel los. De Alversterrentocht is toch iets... Het is natuurlijk een absurd evenement wat we elke keer organiseren en net elke keer teruggeeft. Het had iets waar mensen nog steeds ontzettend in geïnteresseerd binnen. We vrijwilligers krijgen willen, want we krijgen een stukje voor vrijwilligers. Maar ze staan in een rij en ja, er zal toch wel binnen zingen hier een keer een tocht wezen. Maar het is naast een trietenheerling. Maar op dit moment is de belangstelling groter dan het ooit best heeft. Ik denk wel dat 200 cameraploegen uit de hele wereld hier gewoon hebben. Ja. Tot de mooie lezingen die ik zelf doen in China en in Florida. En het is, omdat het zo apart is, blijft het gewoon uniek. En komt iedereen erop aan. Ja. Maar is het dan die Elfsteden? Of is het dat IS? Wat is het dan precies? Want ik weet bijvoorbeeld van de fietselfstedentocht, weet ik zelf aan mij toch. 24.000 aanmeldingen dit hier. Ja. 24.000. Ja. En ik heb maar 15 mei dan. Ja. Het is het begrip Alve. Ik denk ik wel dat als het just wat we altijd weer omzien op televisie over het aanzien van de mensen. Want ik bedoel, 40% helpt het net.
de verslagjouwing die er op zijn dag erbij heeft. Wij komen nog 2 miljoen mensen op een reetriders evenement aan. Het is zo groot. Het is zo enorm. En ik denk dat de charme wel uit in het feit dat het net altijd terug is. Dat dit elke keer een tocht weer. Ja, dat is een heel oor verhaal. Ja. Maar dat is net zo. En we zitten er al zo verrekte lang op te wachten. Ja. Dus dat maakt het. Maar wie net juist in de media in deze eeuw in een keer? Ja, wat wie het bestond. Louter kranten hier. Ja, dat verhaal had ik lezen. Nou ja, daar ben je niet van. Want dat is een berekening van hier. Nou ja. Nee, maar ik bedoel, maar aan de andere kant, vind ik altijd wel realistisch wezen en eerlijk wezen. Maar de klimaatverordening wordt de kans alleen maar iets. Wij hebben een aantal jaren, ik al een aantal doelen naast het organiseren van de tocht erbij zetten. Reetrieden voor de jeugd, duurzaamheid. En ik aandacht voor wat we nemen de legacy. Dus wij geven het eigenlijk altijd om bij die tocht. Ja, ik hoop dat die de week is. Ja. Maar de kans wordt eerder lietser dan groter. Ja. Zijn reëel maar bewijs. Ja, maar je zijn aan de achterkant houden van alles regeling. Alles moderniseert. Aan de voorkant, dat is dus de tocht zelf. Wordt net sponsored. Er wordt altijd zaken. Maar je zal ik vast wel een hele hoop suggesties krijgen van al die goedwillende mensen die zeggen, ja, maar we doen zadogen, linksom of kunstmatig. Wat komt er zo binnen? Nou, ik heb wel een voorbeeld nemen. Studenten van de NHL, die hier een plan maken, die hebben een machine maken en die kunnen het ijs vegen dat het 1 centimeter dik is. Wat er sneeuw op ligt. Maar die hebben zich net gerealiseerd dat als er een baan loopt op ijs van 1 centimeter dik, dat mensen denken, ja, voor heb ik kunnen we rijden. Ja, dus dat is één. Hoeveel suggesties we net krijgen om delen, maar buizen, harde kwolling. Maar het is een evenement wat er op vrijwilligersdienst wordt, waar geen euro sponsoring om te pas komt. Nooit. Nee. En werd vrijwilligers dat al hier door en werd de natuur er door. En dat bleef ik zo. De tocht en de wedstrijd op één dag. Daar ben ik altijd heel duidelijk in geweest. Wij willen de magie en het was just. Dat willen we ze horen. Ja. Maar als het nog zo is dat bijvoorbeeld in Haas, ik neem maar wat je Alfrens, een plak waar minder ijs leidt, want dat is meestal zo van. Zou het overwegen wezen dat zij van nou, dan passen we de route wat om. Dat we wel eromheen kennen en bij wie spreken, of een heel lijn klunen. Ja, ik verzin maar wat. Ja, dat is ook wel ding. De eerste keer weet natuurlijk een heel soort klunen. Ja, maar dat klinkt erbij. Maar daar ken ik wel weer een voorbeeld van Jan. In zo'n 90, toen zei Snits, het ken net in Snits. Toen ben er maar, en het bestuur zijn we door het dag. Toen ben er maar 80 bussen zetten voor Ronnie Snits. En toen hebben ze gezegd, ja, als het alleen nog Snits het is die het net kennen, moeten we maar een deel van de mensen eromheen. Maar het moet ik net een busreis worden. Dus dat kist wel op één plak doen. Ja. Dat kist ik wel. Het klunen bleef erbij. Er moet wel een mate van. En ik denk dat er wel 30 alternatieve routes binnen zijn. Dus er is al lang nog jongen vanuit een stukje het net kind. Maar het moet er wel wezen. Het moet wel op een tochtliedje. En dat kind net alleen op de bus. Nee. Maar ik kan je voorstellen dat Josijn kreeg al dat hij het al weet, toen bijna Safia weer. Die druk die er dan van boeten komt, hè, dat wordt alleen maar groter. Josijn kreeg al een 20. 2012. Ja, maar hoeveel tv-stations doen de aandacht voor? 20 of 200? Misschien wel 30. Nee, die erin die bij die persconferenties zitten dan. Ja. Dat is een enorme batterij. Ja, maar dat is een enorme druk. Wat je, alle talkshows had er over de Wennermarsen van deze tijd. Die janken aan het tafel zitten. Even goelen. Ja. Maar wij hebben er geen last van. Dat interesseert dus helemaal niks. Nee. De veiligheid staat voorop. Het is maar ter wijze. Nou, en we hebben wel zijn, het is wat oors vroeger doet, ja, dat zitten ze in Kermik, daar was hij tot hier weer. Wij zijn, we gaan om het 2 dagen een persconferentie. En we vertellen gewoon alles hoe het zit. Helemaal iepen. Hij heeft niks te verbergen. En dat is ik wel in 2012 een mooi slagen, want ja, het kon net terug in. En wie Erben begon, dan ik te goal. Ja. Maar we hebben nooit kritiek of commentaar daarop gekregen, want het koe ik gewoon net. De Israëlhoofden, die ben eigenlijk de baas. En die zijn het kind net in Zuid. Nee. Nou, dan kist die boodschap uitdragen en dan is dat helemaal net zo dreig. En wij zijn er ook maar van alles om het te organiseren. Het interesseert dus net zo volle wat dat boet nou is. De dwarsevriers.
Nee, de realistische de Fries. nuchtere Fries ook zeggen. Nuchtere Fries. Ja, maar, Ja. Dat is, ja, maar als dat als het is heel lastig om vol te houden. Maar het is wel hartstikke mooi dat dat wel gebeurt. Ja, maar Sam had het oorstkist het ik net doen. Nee. Wij binnen wel vrijwilligers en ik en zo'n jongens, we maken er plezier in. Ja. Want het is wel iets hobby. Ja. Had het jou verhoord in je 20 jaar tijd? Ja, het heeft mij wel verloren. Ik ben natuurlijk wat volle iepener geworden. Ik zit hier wat te praten, maar dat is in die 20 hier. Wij ben ik al in het West. Om contacten te lezen. En ik heb wel merkend dat de wereld ik makkelijker naar diezelfde komt. Dus ik ben er misschien wel wat relaxter in geworden. Ik vanuit mijn werk wat erbij kwam van... Ja, overal ben je wel meest in West maar praten kisten. En overal is het wel noffelijk. Dus het heeft mij wel een soort bracht. Ik wil het gevoel wat ik van thuis net maar kreeg hier, dat ik er toch wel wat aan die. Dus het heeft mij wel als persoonlijk het medegebracht. En nou is het zo. Ik heb het volgens mij ergens lezen, maar we hebben natuurlijk het Geert on. Ja. Die zin laai clear, hè? Ja. Die Nou, zin. doe maar. Ja. Stel hem maar. Nou, ik zou we vertellen alles. We zijn in Jippen al. Maar deze? Maar deze net. Dan laait hij ergens in de kluis. En die een zit je opvolger. zit boven bij mij in de kluis. Ja. Ja. En je opvolger die... Die maakt maakt mij, zelf maar mooi wat bedenken. Die maakt het mooi op zijn eigen manier. Oh, dit is toch wel een cliffhanger. Ja, een cliffhanger. Ja. Ja. Wat hoop je dat ze letter zitten over de periode wieling? Ik hoop dat ze zeggen, de organisatie is, dat hij ophoudt, stiert er gewoon prachtig voor. Kleer voor de toekomst. Op een manier die het bij deze tijd jet. En ze weer niet altijd nog kleer voor de tocht uit die commissaris. Helemaal. We hebben nog steeds 30.000 leden. Mensen die op een ledenvergadering zitten 600 mensen in de zeel. Nou, dat het een goede tijd best is en dat het een goed voorstelt. Een mooie afsluiter. Ja. Dikke dank voor je komst. En Graag een soort willen nog in de tak, wat je ik maar door.